Ik vind het eigenlijk heel erg leuk dat je hier nu aan tafel zit, in het Ledel-Theater. In de ware cultuurtempel van West-Zeeuws-Vlaanderen. Daar zijn er niet zoveel van. Zo is het. We zijn hier nu omdat jij enerzijds, maar dat is eigenlijk niet de allergrootste aanleiding, maar 75 jaar geworden bent. Ja. Maar dat is wel een leeftijd waarop het tof is om eens even goed terug te blikken naar wat er allemaal gebeurd is. Ja. Je zit hier als mens, dat heb ik gezien. Als vader, als opa, je hebt jarenlang les gegeven. Je hebt heel veel geschreven. Talloze boeken geschreven die vaak een beetje op het snijvlak van de filosofie, religie, psychologie zich bevinden. Ja. Maar daarnaast heb je ook heel veel gedicht. En is er een uitgever geweest die dacht, nou, ik vind dat ook dat 75-jarige het jubileum van jouw bestaan een reden om eens even terug te blikken. En daar is een heel mooi document uit ontstaan. Zeker. Tot aan het morgenlicht. Zo te zien heb je er al flink in gelezen. Ja, ik dacht ook van, nou, ik wil wel eens wat horen van jou. En ik dacht, misschien kan ik zelf ook nog iets even delen met de kijkers, maar het is eigenlijk onmogelijk om keuzes te maken. Ja. Het is heel divers. Je focus ligt op eigenlijk alles wat er in het leven voorbij komt. Ja. En dat maakt het heel rijk, vind ik. Dat is echt heel mooi. Ja. Mijn eerste vraag zou zijn, waarom schrijf je gedichten en waar komt dat nou vandaan, dat je dat bent gaan doen? Ja. Het is mooi wat je zei, het gaat bijna over alles. Het gaat over het leven. Over alles wat je in het leven tegenkomt. Dus ik kan het ook teruglezen, bij wijze van spreken, als een soort dagboek. Van waar ik zelf allemaal doorheen gegaan ben in de loop van de laatste 40, 50 jaar. Ja, zeker. Maar hoe is het ooit begonnen, vraag je? En wanneer durf je jezelf een dichter te gaan noemen? Er zijn natuurlijk heel veel pubers die gedichtjes schrijven en zo. Wat bij mij is het in die tijd wel begonnen. Toen ik 12 of 13 was. Waarom? Waar ontstaat dat dan uit? Ja, ik zat op een internaat toen. Een patersinternaat in Heeswijk. Ik was daar niet echt gelukkig. En een beetje eenzaam en zo. En ik had veel tijd over in de studiezaal. En we kregen een opdracht van de Nederlandse leraar om een gedichtje te schrijven. En dat vond ik eigenlijk zo leuk. Dat ik ontdekte dat dat een manier was om met mijn gevoelens om te gaan. En iets te verwoorden van wat er in me omging. En zo ben ik eigenlijk in mijn puberteit bezig gebleven. Het werd toch een uitlaatklep voor mij. Naast muziek. Ik was ook heel erg bezig met piano. Maar poëzie, schrijven is voor mij een hele goede manier geweest om dingen te verwoorden die me bezighielden. Ja. En toen ik een jaar of 18 was, toen dacht ik, ja, ben ik nou wel of niet een dichter, weet je? Wat verbeeld je wel? En toen heb ik een brief geschreven naar mijn grote inspirator Adriaan Roland Holst. Een grote Nederlandse dichter. Ik wist alleen dat hij in Bergen woonde, in Noord-Holland. Ik had ook geen adres, dus Adriaan Roland Holst de Bergen. Met 2 gedichtjes of 3 gedichtjes van mij. Van, wat vindt u ervan? En toen kreeg ik een kaartje terug van hem, zo waar. Dus de post heeft hem gevonden. Prachtig, vooral doorgaan. Zou ik ook geschreven hebben als ik post kreeg van een puber. Vooral doorgaan. Maar dat was voor mij een enorme motivatie om te denken, nou kijk, als Roland Holst iets vindt, dan moet het toch iets kunnen worden. Er staat trouwens in deze bundel ook een gedicht met een ode aan Roland Holst. Hè? Ik heb hem voorbij zien komen. Een beetje in zijn stijl geschreven. Fantastisch. Ja. Maar ja, dan komt er toch ook weer een periode dat je ontzettend gaat twijfelen, ik dan. Dus op een gegeven moment heb ik echt, ik denk toen ik een jaar of 20 was, alles verscheurd wat ik ooit geschreven had. Zo'n beetje. Dat ik dacht, allemaal onzin, andere dingen te doen in het leven. Dan mij te verbeelden dat ik een dichter ben. Is oprecht op dat moment alles verdwenen wat je tot dan hebt geschreven? Ja. Dat is er nu ook dus niet meer? Nee, behalve een paar gedichtjes die ik toevallig al gepubliceerd had in de schoolkrant op de middelbare school. Jeetje, wat zonde. Toevallig laatst even teruggevonden. Ja.
Hoe kijk je daar dan Nou, eigenlijk op terug? Dat je dan op zo'n moment zo'n keuze maakt. Terwijl het toch een onderdeel is en eigenlijk dus ook een soort uitlaatklep of iets wat iets vertelt over hoe je op dat moment naar de wereld hebt gekeken. Ja, jammer. Het was leuk geweest om dat allemaal nog eens terug te zien. Die paar die ik teruggevonden heb, word ik niet blij van. Dat is er een van toen ik een jaar of 16 was, over verlangen naar de dood. Was ik maar dood, zal ik maar zeggen, maar dan een beetje poëtischer verwoord. Wat veel pubers hebben natuurlijk. Bizar genoeg heeft 3 maanden geleden mijn kleinzoon van diezelfde leeftijd een eind aan zijn leven gemaakt. Dat is wel bizar. Maar het maakte wel dat ik heel goed begrijp wat er in een puber om kan gaan op die leeftijd. Omdat je dat herkende in jezelf. Hij had alleen meer lef dan ik, denk ik. Ja. Ik ben gelukkig doorgegaan. Ja. En later, het bloed kruipt waar het niet gaan kan, dus ik ben toch weer blijven en gaan schrijven. Ook wel geïnspireerd door andere dichters die ik las. Huub Oosterhuis heeft mij zeer geïnspireerd. Ik kom uit een katholiek milieu. Die schreef psalmen, denk ik. Ja, liederen, gedichten, niet alleen, ja, ook. Ja, psalmen niet natuurlijk. Maar veel liederen die in de jaren 70, 80 in de kerk werden gezongen. En de alternatieve stromingen binnen de kerk. Hij had zo'n beetje zijn eigen ecclesia opgericht in Amsterdam. En daar werden zijn liederen zo'n prachtige muziek, maar ook hele mooie teksten. Hans Andreas heb ik al vroeg ontdekt, vond ik ook prachtig. Hele mooie gedichten. Dus dat hielp wel om te denken, doorgaan. Ja. Dus ik kon niet laten en tot op de dag van vandaag kan ik het niet laten eigenlijk. Ja. Dus het is een uitlaatklep, het is ook een vorm van kunst. De een gaat schilderen en de ander gaat componeren. Het is mijn manier om iets te verwoorden van, moet ik maar zeggen, wat er in de ziel leeft, hè? Ja. Een soort reflectie op de dingen in het leven die gebeuren. Ja. En dat is natuurlijk heel veel, net als bij jou en bij iedereen. Relaties, liefde, ouders, kinderen, wat er in de wereld om je heen gebeurt, ook. Afscheid, ziekte, dood, hartstocht, alles komt langs. Ja. Wat er in de mensenleven voorbij kan komen, daar vind jij een weg voor. Niet te vergeten, verlangen is een groot woord. Het verlangen van de ziel naar liefde, naar vrede ook. Oosterhuis heeft ergens zo'n mooie zin over het visioen van vrede dat sinds mensenheugenis ons roept. Zo'n mooie zin. Dat verlangen naar een betere wereld, zal ik maar zeggen. Ja, dat ook. Ja. En proberen dat visioen levend te houden. Ja. Wat we trouwens in Katzand ook doen met die wereldvredesvlam natuurlijk. Ja. Er kwam ook een mooi gedicht van voorbij. Ja, bij de vlam, hè? Heel mooi. Ja. Ik zit hier bij de vlam en snap niet dat het kan dat dat ding nog steeds brandt, zo ongeveer. Hè? Terwijl het overal in de wereld een puinhoop is. Ja, maar dat je dan vervolgens realiseert, volgens mij was de strekking een beetje van, dat ik hem dan toch maar probeer brand te houden in mezelf. Precies. Ja, en dat ik van binnen al het leed van de wereld omarm. Ja. Zeker. Ja. Maar dat vind ik ook heel mooi. Dat lees ik vaker in jouw werk, dat een soort een hoopvolle omslag zit naar het einde toe. Ja. Dat is wel echt te gek. Ik hou eigenlijk niet van sombere poëzie. Nee. Er moet altijd licht in zitten. Voor mezelf, maar ook voor de lezer. Dus als ik een boodschap heb, dan is dat niet de boodschap dat de wereld een puinhoop is en dat alles mis is. Helemaal niet. Maar het is wel een gegeven, of het krijgt wel een plek. Alleen jij maakt er dan een soort transitie van, of jij buigt het om naar iets. Dat vind ik altijd, in dat opzicht kan ik me heel erg voorstellen dat mensen uit jouw prachtige gedichten ook troost zouden kunnen halen. Het is ergens een zinnetje, laat waar jij bent liefde zijn. Dat is het, laat waar jij bent liefde zijn. Ja. Dus Hans Andreas zegt op een beetje andere manier, natuurlijk is het mijn schuld als het licht niet daar is waar ik ben. Dat komt ongeveer op hetzelfde neer. Ja.
Ja, je bent verantwoordelijk om te zorgen dat waar jij bent licht en liefde is. Ja. Ja, en dat klinkt wel in heel veel van die gedichten door, ja, dat klopt. Ja. Het is een soort beetje bewustzijn ook wat je kunt stimuleren door die gedichten te lezen. Dat je een appel doet aan jezelf als lezer, denk ik van ik draag daaraan bij. Ik ben daar voor een deel ook zelf verantwoordelijk voor in de wereld, maar dan op een hele kleine schaal. Dat klopt. Ik merk dat het ook zo werkt. Er zijn ook veel van deze gedichten die we zingen. Er zijn een aantal componisten die van die gedichten op muziek gezet hebben. En je weet dat ik in Katzand een centrum heb waar ook groepen komen. Zeker. Waar ik ook vaak mee zing. En ik merk hoe dat werkt. Extra eigenlijk nog als je ze ook nog zingt. Er is bijvoorbeeld zo'n simpel gedichtje van 4 regels. En dat sluit aan waar we het net over hadden. Laat ons maar van liefde zingen. Laat ons maar de dood weerstaan. Laat ons maar elkaar omringen met de moed om door te gaan. Zo simpel. Als je het zegt klinkt het bijna banaal, maar als je het zingt word je opgetild. Laat ons maar van liefde zingen en elkaar omringen met de moed om door te gaan. Dat is eigenlijk wel de oproep die je, denk ik, door veel van die gedichten heen... Wat niet wil zeggen dat er niet ook, zeker uit de eerste jaren, de jaren 80, ook gedichten in zitten. Die gaan over de wanhoop en over... Mij maak je niets meer wijs, de hel die is van ijs. Dat vormt zich aan de binnenkant in hart en nier en ingewand. Zo, die verkilling van binnen. Of de wanhoop. Of er is al lang vernomen dat je nooit meer thuis zal komen. Dat soort teksten. Uit mijn jaren 20, 30. Daar zitten er ook wel dat soort teksten in. Dus gaandeweg komt er wel ook steeds meer licht in het verhaal. Dat is ook wel mooi om te zien. Ja. Dat lijkt me heel mooi als je op die manier terugkijkt. Ja. Dat je dan langzaamaan de mens wordt die je nu bent. Ja. En alles wat daar dan passeert. Ja, dat is waar. In die zin is het ook een soort autobiografie. Maar, kijk, weet je, het is zo volgens mij met een gedicht. Niemand is geïnteresseerd in of ik boos ben of bang of verdrietig of verliefd. Dat zijn we allemaal. En het wordt pas interessant als ik het zo kan verwoorden dat jij het herkent. En dat het jou ook optilt of inspireert of aan denken zet of troost. Dus dat is denk ik de kunst van poëzie. Dat het boven het individuele uitgetild wordt. Dus als ik zeg het is bijna een autobiografie, dan bedoel ik niet dat het een ego-document is over wat ik allemaal meegemaakt heb. Maar dat ik wel daarin terug kan lezen, zeg maar, wat ik doorgemaakt heb en opgetild heb naar, zeg maar, een hopelijk universeel herkenbaar niveau in die poëzie. Het lijkt me zeer geslaagd. Dank je. Ja, zeker. Dank je. Je hebt er al in flinke zitten lezen, zie ik. Ja. Absoluut. Ja. Je hebt eigenlijk al een aantal dingen voorgedragen. Zou je nog iets willen delen? Van deze gedichten? Ja, iets wat jou... Nou, ik heb er een paar briefjes in gedaan, zoals je ziet. Ja. Van gedichten die misschien wel de moeite waard zijn. Er is bijvoorbeeld 1. Mijn gedichten worden ook nogal gebruikt op geboortekaartjes en overlijdensberichten en op grafstenen en bij gelegenheden. En dit gedicht staat bij het Meander ziekenhuis in Amersfoort in de tuin. We hebben een soort gedenktuin of een bezinningstuin waar je rond kan lopen en daar staat dit. Dat is eigenlijk wel heel mooi om, zeker nu we zo zitten te praten, want het heet Achter al mijn woorden. Achter al mijn woorden. En ook achter al deze woorden. Achter al mijn woorden ben ik zo sprakeloos. En achter al mijn grootheid zo klein. Zo bijna broos. Achter al mijn maskers verschuilt zich mijn gezicht. En achter al mijn duister vermoed ik toch het licht. Achter al mijn afweer moet ongerept bestaan een kind in mij vergeten. Wie roept het bij zijn naam?
Dat is een gedicht wat heel essentieel is en wat blijkbaar ook mensen aanspreekt, anders hing het daar niet. En ook op allerlei andere plekken zie ik het verschijnen. Hoe kom je bij je essentie? Hoe kom je terug bij dat kind dat je ooit was? Hè? Waar heb je daarmee gedaan? Waar heb je het gelaten? Luister je er nog naar? Ja. Die roept het bij zijn naam, dat is zo mooi, hè? Ja. Die kleine Joël, mag ik daar eens even mee spreken? Hoe is het eigenlijk met dat jochie? Ja, wat heeft hij verloren? Wat heeft hij achtergelaten? Wat zou hij terug willen vinden? Waar werd hij blij van? Zou hij dat niet opnieuw eens op gaan zoeken? Wanneer heeft hij voor het laatst gedanst? Wanneer heeft hij voor het laatst gedanst? Of, ja. Er is zo'n mooi sprookje, misschien ken je het wel, het sprookje van de prinses met de gouden bal. En de prinses is in de paleistuin aan het spelen met de gouden bal. En op een gegeven moment rolt hij in de vijver en is hem kwijt. En die gouden bal die staat voor die kinderlijke heelheid die er nog is eigenlijk. En er komt een moment in je leven dat je die kwijtraakt. En misschien dat je zelfs het moment nog weet. Sommige mensen hebben echt zo'n moment van toen ben ik het verloren. Daar ben ik het kwijtgeraakt. En dan begint de lange zoektocht en de confrontatie met de monsters uit de diepte. Toen komt er een kikker die zegt, ja, ik wil je wel helpen, maar dan moet je wel, dan wil ik in je bedje en dan moet je me kussen. En uiteindelijk, heel verhaal. Dus zij moeten een lange weg gaan met de monsters uit de diepte, je eigen schaduwkanten, om die heelheid terug te vinden. Maar dat moment, dan kan je terug naar voor die tijd, naar dat pure kind dat je was. Dat spreekt blijkbaar veel mensen aan om daar, en mij trouwens ook. Ja. Ik heb er nog wel een paar briefjes bij gedaan als je het interessant vindt. Ja, er zitten ook namelijk, ik zei je dat ik een katholiek verleden heb opgevoed. Religie heeft mij altijd wel bezig gehouden. En nog, niet alleen het christendom, maar ook boeddhisme, dat vind je er ook in terug, hindoeïsme, islam, Rumi. Maar er zitten in de Bijbel ook teksten die zo universeel en zo bruikbaar zijn. Ik heb bijvoorbeeld hier een kleine bewerking van een stukje uit het boek Prediker. Dat klinkt heel streng, Prediker, maar dat is een boek met oude wijsheid, wijsheidsspreuken. En dat heet Wat wijs is. Ik weet niet wat wijs is. Onuitsprekelijk vermoeiend zijn alle dingen. Dat vind ik ook zo'n mooie zin. Kan je vaak gebruiken. Als er weer iets misgaat. Onuitsprekelijk vermoeiend zijn alle dingen. Het oog kijkt, maar leeg blijft het hart. Alle kennis vermeerdert smart. Elk oordeel is voorbarig. Dat is ook zoiets, hè? Hou op met oordelen. En nuttig is niets. Alles gaat zo voorbij. De vergankelijkheid. En alles is zo vergeten. Dus doe ik maar wat ik doe en weeg niet hoe de wind staat. Liefde en haat, vrede en strijd, alles heeft zijn tijd. Wat is, was er al lang. Wat komen zal, is al geweest. Stof die tot stof terugkeert. Ach, elk woord is te veel. Dat zou je niet zeggen als je dit boek ziet, hè? Elk woord is te veel. Zal ik dan lachen met de dwazen of stilstaan bij mijn verdriet? Jarenlang zocht ik en nog weet ik niet wat wijs is. Tenzij, op zijn tijd, een goed glas wijn en eten met vrienden. Dat is mooi. Je ziet aan het eind, keert het gedicht zich toch naar het licht, hè? Gelukkig. En dat is wijs, je verbinden, in liefde verbinden. Ja. Je hoeft niet per se met een goed glas wijn, maar het helpt. Een goed glas wijn en eten met vrienden. Je verbinden met de medemens. En delen wat er is en je hart openen. Nou, in dat mooie gedichtje wat je net deelde, zat dat ook al. Eigenlijk dat het leven is, maar dat je vooral met elkaar moet verbinden. Precies, ja. Toch? Ja, dat is een hoopvolle boodschap. Prachtig. Ja, mooi. Ik denk dat er wel een kernthema in mijn leven is ook. Zoeken naar verbinding. Ja. Als er geen verbondenheid is, er geen nabijheid, word ik altijd heel ongelukkig. Ja. Als ik er niet met mijn hart bij kan. Ja. Het valt mij op met dit boek dat je heel veel verschillende manieren aanbiedt om naar de wereld te kijken. Dat inderdaad daar humor in zit, ironie, maar ook verwondering en zeker ook heel veel liefde. Ja.
Liefde is ook een rode draad door al die werken. De afgelopen periode is natuurlijk voor jou best een hele heftige periode geweest. Ja. Je hebt het zelf wel eens omschreven als dat je als een soort examen aan het doen, zo voelt het examen aan het doen aan de hogeschool van de liefde. Eindexamen. Ja, misschien is het niet eens eindexamen, je weet niet hoe lang je nog mag. Nee, dat klopt. En ik vind het ook wel heel, ik vind het echt heel, ik weet niet of dat dapper is, maar dat is een woord wat nu in mij opkomt. Maar dat je ook daar eigenlijk een aparte bundel aan hebt gewijd, Gebroken Brein. Ja. Die is ook opgenomen in dit totale overzicht. En daarvan was er eentje die mij wel heel erg raakte. Ja, die bundel gaat dus over, voor de mensen die het niet weten, over mijn ervaringen met de ziekte van Alzheimer, die mijn vrouw Brigitte heeft en die we thuis verzorgen. Ja. En dat je dan in staat bent om daar dit soort woorden aan te geven, vind ik echt heel, vind ik heel bijzonder. Ja. Een ongerijmd vers. Mijn lief verliest de greep op kleine dingen, maar des te meer hoor ik het zingen van haar ziel. We zijn twee drenkelingen, verloren in een zee van zoute tranen. De dingen gaan niet meer zoals ze gingen. En klok en kalender geven geen houvast. Onze herinneringen waaien gerafeld in de wind. Prachtig. Zo zijn wij op de tast en tijdloos samen door de vergetelheid verrast. Wij weten, wij worden niet meer opgevist en elke dag verdwijnt. Een van de dagen die wij samen deelden, voorgoed uit haar geheugen uitgewist. Ons wacht niets dan de weelde van stuurloos drijven in de mist, van onverwacht als kinderen spelen en zacht elkaar omarmen in de nacht. Maar elke dag ontluikt met nieuwe kracht de pure schoonheid van haar wezen. Zoals zij danst en naar de vogels lacht en dapper zegt, wij hebben niets te vrezen. Want liefde heeft het laatste woord. Al kan ik haar gedachten vaak al niet meer lezen, nog nooit heb ik het kloppen van haar hart zo dicht bij dat van mij gehoord. Mijn lief verliest de greep op kleine dingen, maar des te meer hoor ik het zingen van haar ziel. Ja, ik vind dat raakt mij. Ik vind het is ontzettend verdrietig en mooi tegelijk, omdat op een bepaalde manier je daar ook weer een soort dankbaarheid in voelt. Of dat jouw blik ook is aan het einde naar wat er nog wel is. Ja. En tegelijkertijd zo mooie woorden geven aan hoe het voelt om in zo'n situatie te leven met iemand die mist ook. Dat langzaamaan gewoon alles verdwijnt. Maar dat wat overblijft. Ja, zo mooi is. Heel ontroerend om met jou te horen voorlezen. Ja, het zo terug te horen. Het is natuurlijk waar. Het is echt een heel schrijnend en intens rouwproces. Ja. Maar tegelijk geeft het zijn eigen schoonheid. Ja. Nou, dat je dat dus zelf kan inzien, oprecht kan voelen en dat dan ook nog op deze manier onder woorden kan brengen. Ik kan me heel goed voorstellen dat heel veel mensen daar echt steun aan zouden kunnen hebben. Dat hoop ik ook. Een soort gelijke situatie meemaken. Ja. Een andere dichteres, Catharina Visser, heeft ooit over mijn dichter gezegd dat ik een dichter van de troost ben. Dat vind ik wel heel mooi. Ik hoop dat in veel van die gedichten inderdaad ook troost zit. Zeker. Ja. Maar het zit er een beetje allebei in of zo. Je begint met een bepaalde situatie en dan, zoals ik zei, voelt het voor mij als een soort ombuiging naar weer dat licht. Ja. En dat is prachtig, want het is het een en het ander tegelijk. Ja. Maar de kunst om in te zien dat het ook echt allebei is, dat het ook dat licht is, dat is mooi. Ja, zeker. Iedereen wil nu natuurlijk die bundel kunnen lezen. Ja. Waar gaan ze dit kunnen vinden? Dit boek is gewoon te bestellen of te krijgen in alle boekhandels als het goed is. En als je toevallig in de buurt woont of het wil laten opsturen, je kan het ook bij mij bestellen of komen kopen. Ik woon in Katzand, La Cordel, Mariastraat 4547. Welkom. Of je doet even een mailtje naar heinapenstaartje lacordelle.nl
Dan krijg je het ook over de post. Ja, dan komen er wel verzendkosten bij. Met de boekhandel heb je die niet natuurlijk. En als je ze bij mij aan de deur ophaalt ook niet. Dus, maar, even een verkooppraatje. Het is wel een schitterend cadeau voor Sinterklaas en Kerst, dit. Ja, zeker weten. Dus helaas, omdat het zo ontzettend dik is geworden, wel 34,95. Maar ja, papier is duur tegenwoordig. Zo is het. En meer dan de moeite waard. Ja. Ik wil je eigenlijk vooral ontzettend bedanken dat je de moeite hebt genomen om hier naartoe te komen. Ik ga nog een gedicht voor je voorlezen. Wil je dat doen? Als we gaan bedanken. Je krijgt het ook van me. Ik heb het heel mooi uitgeprint met hartjes eromheen. Nou, geweldig. Een lied van dankbaarheid. Daar gaan we dan, hè. Niets is van mij. Alles gekregen. Enkel reden om dankbaar te zijn. Het licht en het leven, de vreugde, de pijn, om niet gegeven. Het brood en de wijn, de dood en de liefde. Honing, azijn, alles gekregen. Enkel reden om dankbaar te zijn. De eeuwige dans, de zon en de regen, crisis en kans. Wegen en omwegen, alles gekregen. Niets is van mij. Geen talent, geen verdienste, geen tijd en geen geld. Alles gratuit ter beschikking gesteld. Dus laat mij stralen in schoonheid en staan in mijn kracht. Dankbaar, niet wetend wie dit wonder volbracht. Zo is het, hè? Ja. Ontzettend bedankt. Ja, graag gedaan. Jij bedankt dat ik hier mocht zijn. Tuurlijk. Alle goeds voor jou. En voor Brigitte ook. Alsjeblieft. Dank je. Ja. Prachtig.